Dit is nog net bepaald een plak best vaak komst als 16 of 18 hier wist. Oors is dit voor Atalja en Talita. Deze twee zusjes binnen op 16 en 18-jarige leeftijd memberen van hun eerste bandje. De eerste tijd gaan Atalja en Talita bij hun zwanen Kiano en Levi bij hun ouders wennen. Nou wennen Atalja op zichzelf en daar gaan we nou net aan. Dit ben ze dan, Kiano en Levi, bij Atalja en Talita. Inmiddels 3 uur na de bevalling. Atalja en Talita, wat is hier voor de 80 graden moment? Nou, op het moment dat we erachter kwamen dat we zwanger waren. Ik heb Atalja gebeld. Oké. En ik zei, nou ja, ik ben zwanger. En het eerste wat Atalja zei was, je laat het niet weghalen. Daar moet je niet over nadenken. Dat zei het gelijk? Ja. Ja, ik ben geopereerd, dus ik aan mijn eierstok en eileider toen ik 15 was. En ze hebben altijd tegen mij gezegd, nou ja, misschien kan je wel geen kinderen krijgen. En toen hoorde ik van haar dat ze zwanger was en toen dacht ik, ja, het is misschien wel heel vroeg, maar als jij het weg laat halen, dan laat je misschien iets weghalen wat ik nooit kan krijgen. Dus dat, en toen wist ik ook nog niet dat ik zwanger was, dus dat was inderdaad mijn eerste reactie. Ja. En toch toen je deed zelf extra of ik liet het net vertellen of was ik nog twijfelen? Of, Nou, ik denk dat als je op zo'n moment zelf staat, dat het heel anders is dan dat andere mensen bijvoorbeeld dan zou zeggen geen abortus en dat moet je nooit doen en dat is slecht. Maar op het moment dat je zelf erachter komt dat je zwanger bent en dat dus echt je hele leven gaat veranderen, dan denk je er zeker wel over na. En ik had absoluut niet zoiets van nou dat doen we, maar ik dacht er wel over na. En toen ik met Atalja had gebeld, toen zei ze nou je doet het absoluut niet. En toen dacht ik ja, dat is ook zo. Ik bedoel, ik kan niet een kind weg laten halen terwijl mijn zus misschien geen kinderen kan krijgen. Toen kwam het moment dat de jongens kwamen. Wie het daarna? Mijn vriendinnen, waarvan ik toen dacht, nou dat zijn echte vriendinnen, die heb ik nu niet meer echt. Ik heb nog maar 1 echte vriendin van vroeger en de rest dat... nou ja, en de dat is vriendinnen wel in haar... heftig, lijkt het me. Ja. Als ik wel wat meer steun hoe dus die zus tenminste nog hiest. Ja, of, absoluut, dat denk ik wel. En zelfs haar Ja, vriendinnen ze daar ging heb ook ik nog mee meer met aan gehad. vriendinnen inderdaad, voor mij. ja. Ja. Dus de leerst wel echt meesten, die vrienden kennen. Ja, Kennen ja. op dat moment. Ja. En ook, heel veel meiden zeggen ook altijd van, nou, mijn vriend zou er nooit voor weglopen en mijn vriendinnen die zouden er anders op reageren, maar je weet het niet. Nee. En je kan ook helemaal niet verwijten naar elkaar toe maken, want je bent jong en je denkt er heel anders over. En alleen degene die het kind in de buik heeft verandert, denk ik. En de wereld om hen heen blijft hetzelfde en dat is meestal het probleem, denk ik. Wat dieden de zusjes voordat ze Kiano en Levi hielden? Ik is een vreetje werd ze protten te vinden bieden en wat ze graag dieden voordat ze hem waren. Dit doen we bij een doorscholen waar de zusjes vroeger vaak kwamen. Hoe zeg je hem levend dan eigenlijk uit voordat je hem Kiano en Levi hielden? Nou, het was voordat ik Kiano had, dan ging je natuurlijk veel meer met vriendinnen op stap en deed je dingen wat je nu gewoon niet meer doet, maar dat mis je ook niet. Alleen, het zijn gewoon hele andere dingen wat je leuk vond. Veel sporten, 3 keer in de week sporten en nou, in het weekend meestal naar vriendinnen toe te drinken en dan op stap en dat soort dingen. En dat was nou niet meer? Nee, maar nu heb ik ook een eigen huisje en nu zit ik ook liever thuis als dat ik ergens heen ga. Ik heb geen tijd voor mezelf eigenlijk. Ik heb nooit iets dat ik voor mezelf doe. En wie is Maar dat dat vroeger doe ik wel? niet zelf. Ja, vroeger altijd. Ja. Dan heb je alle tijd. Je doet wat je wil. En je gaat op stap en je slaapt uit. En nou ja, je ziet wel, dat is nu heel anders. Maar het is ook wel weer heel mooi. Het is niet moeilijk geweest. Nee, Ik vond het absoluut niet moeilijk om een weg te vinden met Levi. En dan komt ze dus achter het moment dat zwanger was. Hoe is dat eigenlijk met je vriendjes gaan? Want je had beide net meer dezelfde relatie als dat je toen hielden. Hoe reageerden de vriendjes?
Nou, ik had de vader van mijn zoontje had ik opgebeld. Ik zei, nou, ik moet je iets vertellen. En toen zei hij, nou, wat dan? Ik zei, nou, ik ben zwanger. Nou, toen moest ik gelijk ophangen. Want toen moest hij, dat kon hij niet hebben. En toen, nou, ik denk niet het eind van de middag of zo, toen belde hij mij. En toen zei hij dat ik het maar weg moest laten halen. En dat het allemaal niet kon. Wat voor gevoel jullie dat? Als die vriendje was op dat moment dan gelukkig maar wist, zei het van dat het maar voor te halen was. Terwijl het hetzelfde heel oorzoet is. Nou, op dat moment dacht ik, nou, stik er maar in. Ik doe het wel zelf. Ja. Ja. Kijk, het is natuurlijk niet leuk, want hij heeft me ook een uur verrot gescholden van over alles en nog wat. En dacht ik, nou ja, weet je, laat maar, praat me mooi door. Ja. Maar ja, diep van binnen doet het je wel wat. Ik denk dat best wel veel mensen misschien een vooroordeel hebben over mensen die, of vrouwtjes die op een jonge leeftijd een bek krijgen. Maar dat Jim eigenlijk helemaal happy bent met hoe het nou gaat. Ja, dat was ook, toen ik zwanger was het ook wel heel raar. Dan zeiden mensen tegen me van, oh wat erg. Nou ja, echt? Oh, wat dan erg? dacht ik, wat erg. Wat is nou erg als je een kind verliest of als je er een krijgt? Heb je zoiets van, mag ik er niet van genieten? Of... Heb je volle negatieve reacties hoor? Ja. Ja, maar ik stond er wat... Ik dacht nou, ik ben zwanger en ik ga er gewoon voor en ik vind het leuk. En Talita die dacht meer van, hoe zullen anderen over me denken? En ik ben niet zo, dat ik denk, nou, hoe zullen anderen nu over me denken? Ik denk gewoon, ik leef zo. Wat anderen denken moeten ze zelf weten, maar dat maakt mij niet zoveel uit. En Talita ging veel meer met de gedachten van anderen zitten. Ja, ik dus vind vooroordelen nooit leuk. Ik vind, maar bij andere mensen vind ik dat ook niet leuk. En als mensen dat dan over mij hebben, dan... Het kost je gewoon veel meer moeite om te laten zien wie je echt bent. Want mensen schetsen een beeld en die denken van, oh nou, dan zijn ze zo. Want ja, de meeste tienermoeders zijn zo. Ja. En ach, de moeder zal wel oppassen. Het was ook altijd zo dat ze aan mijn moeder vroeg van, goh, heb je het niet heel erg zwaar? Dan dacht ik doe alles alleen. Jim had nou eigenlijk dus toch nog best een heel mooi leven. Meestal met je bandjes, maar hij heeft nog wezen voor in de toekomst. Ik hoop dat Keanu gewoon heel gelukkig mag worden met zijn vader, dat het goed mag blijven gaan. En dat wij gewoon ons leven gewoon mooi gaan leven. Ja. Hoe zit het bij jou? Ik hoop dat we gelukkig worden, dat zijn we nu al, dat we blijven. En vooral gezond. Ik denk dat dat ook wel heel... en dat ik hem kan bieden wat hij nodig heeft en dat ik alles voor hem heb gedaan. Ik denk dat dat wel een hele mooie wens is waar we een wensballon voor op kunnen laten. Dat is mooi. Op een dijk is Sama zwanger. Op een dijk verliest het kind. Op een dijk stapt ze en ik bedoel, bron, mijn huis en ja, toen op een bepaald pluspunt. Het is echt zo'n filmmoment als het echt denkt van wow, dit is het. Ja, de kids is just gewoon al heel hoors. Het besef dat het gewoon mooi ook kan wezen, wat joh het kind mag wezen. Mijn blik slaat in hart op